Ah ja, we gaan weer staan. Hop. En top, dat vind ik goed. Ja, wij. Ja, wij. Oeps, voilà. Allez. Ja, Samson, wanneer moet ik nu weer beginnen? Ja, je moet beginnen net zoals bij het begin. Ja, ik hou van lekker eten. Een bordje en een koekje of een lekker stukje vlees. Maar praat niet over katten. Een hond is nooit een hele grote kattenvriend geweest. Ik hou van alle kinderen, al zijn ze nog zo klein. Vooral als ik een blikje van ze krijg. Ik heb hier zo. Ja, met konijn. Opa's konijn. Ja, opa's konijn. Zo. Of was lief, hè?